Ja, ik ben al dichtbij. Zeg niet dat er een... Kut. Wat? Heb ik hem aangekeken? Alsjeblieft niet. Enderman. Ja. Oké, shit. Ik kom je redden, jongen. Ik kom eraan. Blijf staan waar je staat. Blijf staan waar je staat, jongen. Ik zie. Ik hoor hem. Zeg alsjeblieft niet dat ik hem heb aangekeken. Wacht even, hè. Ja, dat is een... Oh, Jury, waar zit je nu? Oh, ik zie je niet meer. Oh, je daar zo. Ik zie je nu wel. Oh. I knew it, you piece of shit. Nee. Don't. Waar ben je? Nee, is dat als een fucking... Ah, weg. Er zit hier zo'n enorme gat waar ik allemaal creepers in heb gedouwd. En dan kwam een skeleton. Die kwam de hele tijd fucking... Oh. Die wou me de hele tijd bijna inschieten. Wacht, ik kom je halen. Oh, creepers. Wacht, Jury, voor mij zie ik je. Ik ben in ieder geval in de tunnel waar jij in zat. Enderman. Weer valt er een fucking skeleton uit de lucht. Vlak achter me. Waarom? Het gebeurt de hele tijd. Het is nu al 3 keer gebeurd. Minimaal. Oké. Ja, Jury. Niet kijken. Oh, fuck. Ik zie hem. Aanvallen? Nee, het is niet normaal. We hebben geen panzer. Gaan we toch hier tussen staan? Ja, je hebt eigenlijk wel gelijk. Oké, goed. Waar maak tussen... Maak je eigen. Ja, ik wou het gaan bouwen van gravel. Oké. Want ik heb geen zwaard. Ik heb ook... Shovel tijd. Hey. Slaan, Jury, slaan. Yeah. Nice. Het is gelukt. Nice. Enderpearl, toch? Ja, we hebben een Enderpearl. Oké, nice. Nou, maar, ik weet niet, ik zag hier trouwens wel een heel mooi groot gat waar we in konden gaan. Met lava en zo, dus timed level. Zullen we daarheen gaan? Want voor mij is dat het, ik heb alles gepakt uit die kist. En mijn backpack is trouwens vol, dus ik wil echt even een nieuwe backpack hebben. Dus zeg maar zo'n grote backpack. En natuurlijk ook eentje voor jou maken, want jij hebt er ook nog één zeker. Er staat er weer één. Laat gewoon zitten. Oké, ik ben nu naar beneden aan het gaan. Ik ben nu op het niveau van... Fuck, ik weet niet wat hier allemaal zit hoor, maar ik ben niet... Wat? Het niveau van... Fuck. Het niveau van fuck. Ja, maar kijk wat hier allemaal zit. Oh jee, dit is... Oh jee, oh jee! Oh jee, oh jee! Oh jee! Oh jee! Oh nee! Al die shit hier, help! Jori! Ah! Dit is veel! Jezus! Ik ben bijna dood! Half hartje, Jury! Mag ik wel eten, alsjeblieft? Wow, ik had dacht even dat ik armor had gekregen. What the fuck, dat waren zeker wel 15 monsters of zo! Ik zag langs... Ik was met mijn musket aan het schieten. Ja, dank je man. Ik zag echt langs alle kanten, zag ik gewoon... Damn it, man. Ik zag... Aan de ene kant kwamen er 5 zombies, dan zag ik 2 creepers, allemaal skeletons. What the fuck? Oké, nou. Dat hebben we ook weer gehad. Hey, we hebben een cd. Echt waar? Ja. Wauw. Awesome. CD. For the win. CD voor de win. Oeh, grote god hier. Het weer een fucking zombie, hè? Piece of shit. Ik ben niet bang voor 1 zombie nu. Ik heb er net, bedankt van Jury, heb ik er 15 overleefd. Of 2 zombies kan ik ook wel aan. En er zat er nog eentje. Dit is wel een fucking grote grot hier weer, hoor. Dus we kunnen hier redelijk veel vinden. Alleen, voor mij is die net een tikkie te hoog. En ik ben je weer kwijt. Jury. Hey, door jou, omdat jij dat zei, heb ik nu quartz gevonden. Nice. Op dit laag, op deze laag. Oh, toch, dus dat kan wel. Dan is het echt gewoon heel erg zeldzaam, dat quartz. Nou ja, niet heel erg. Fuck, creeper, fuck jou! Creeper, fuck jou. Nog een creeper, ik hoor hem vallen. Lekker! Ja, goed zo. Bloem bloot oor op. Ah, nee! Nee!
The fuck? Jori, kom hier, kom hier. Kom hier, kom hier in staan. Kom hier in, Jori. Kom. Uh-oh. Panic room, panic room. Oh, toevallig kaart aan. Ik heb mijn musket. Ik heb mijn musket niet mee. Oh, daar komt die enderman. Oh. Erin, erin. Erin, Jori, kom. Oh, fuck. Nee, maar dat was echt stom. Ik draai me om, hij teleportte voor me. Ik wou net laten in een skeleton die er stond, dus ik sloeg die enderman. Ik dacht van, nee! Jezus, wat de... Hoe hectisch kan een fucking mining operation zijn? Oh, fuck. Oeh, hij is er weer. Is dit lava gepleurd? Weet ik het. Oh, dit zou kunnen. Want ik hoorde hem doodgaan. Nee, ik hoorde hem nog niet doodgaan, ik hoorde hem hurt krijgen. Ik blijf wel een beetje bij jou, Jori, want ik vertrouw dit niet. Jij hebt nog tenminste al een musket. Ik heb niet eens een zwaard. Waarom? Ik heb geen zwaard. Nee, ik heb geen zwaard meegenomen. Oh, hij zit hier. Of een ander. Nee, hij is hier, Jori, kom hier. En een fucking pet. Schieten! Ah, shit. Oh fuck, dit is dat gat wat ik bedoel voor mijn creepers. Had je hem? Nee, want ze kan niet met musket schieten. Dat werkt niet. Oh. Voor mij, ja, range werkt niet. Wat is dit? Zilver? Zilver? Wat? Hoe bedoel je? Range werkt nooit. Nee, werkt niet op Enderman. I know. Maar goed dat ik hier niet ging staan. Oh, wacht. Ja. Nou. Ik zoek hem, want ik wil eerst dat hij weet. Ja, eigenlijk ook. Oh fuck. Wat? Stond je achter je? Ik viel bijna naar beneden. Oh. Daar dacht ik het gat. Ik weet het, kut hè. Nou ja, ik wil daarheen hoor, ik wil hier naar beneden eigenlijk. Maar kut, en hij moet dood. Hij moet dood. Heel kort, nice. En dat was mijn laatste pickaxe. Ik heb geen pickaxe meer. Jori? Anders moeten we hier even een kleine basis van maken. Is goed, heb jij hout mee dan? Je hebt toch hout mee? Ik heb nog hout, ja. Klopt. Hey, maar Jori, waar ben je? Want ik zit hier op een plek waar we even een tijdelijke basis kunnen maken. Jori? Ja, ik liep achter je. Wat? Oh, daar, oké. Okay. Nou, hier zo even doen. Even alles verlicht hier. Oh, dit is wel heel erg open. Wacht, hier deze gang dan misschien? Ja, deze gang maak ik even een basis van. Dit sluit zo af. Jori, kom je? Ja, wacht. Ik ben nog even kleine deeltjes aan het minen. Oké, dus ik heb hier even tijdelijk onze basis. Is gewoon deze grot. Dit stukje grot bedoel ik. En dan ga ik er eventjes wat troep maken. Dus even uitvalbasis. Oh, oh lol. Zo. Cool. Iron. Daar. Ik ga wat meer iron tools maken. Oké, nou, maar wat hebben we tot nu toe? Som eens op wat je allemaal hebt. Ik heb op het moment 4 quartz, 3 van dat dus. Ik heb 3 minion shards. Ik heb 14 quartz, 8 dust. Nice. Hoe maak je dat quartz ding? Die kan je waarschijnlijk wel van dust maken. Van, nee, als je dust koekt, krijg je silicon. Wacht, ja, silicone. Dat hebben we ook heel erg nodig, dus dat ga ik alvast doen dan. Als je Certus Quartz gebruikt, dan krijg je dust in de pulverizer. Ja, weet ik, maar die dust kan je, als je dat koekt, want daar ben ik nu even aan doen. Dus kijk zo meteen even in de hoogste furnace, dan krijg je silicon. En silicon, dat hebben we dus nodig voor dat ME-netwerk waar ik het over had. Dus dan krijg je dus dit, silicon. Oh, dus we moeten wel gewoon de dust gaan hebben. Ja, we hebben en dust nodig, maar we kunnen het beste hebben van die charge die... Die quartz. Oh, er zit hier gewoon nog meer. Oh, what the hell? Shit. Je moet ook echt gewoon een quartz cutting knife. Een diamond. En een silicon. En dan heb je een processor. Ja, maar dan heb je de dure processor. Je hebt ook een goedkopere processor. En dat is met een gold in plaats van een diamond. Ja, ik weet het. Oké, goed. Nou, maar kan je alvast wat gaan rondmijnen terwijl ik hier eventjes mezelf weer terug opkeer? Ja, is goed. Ik ga even... Trouwens, maak ook even... Ja, wapen hoeft niet, maar een pickaxe en iron. Ja, dat ben ik nu aan het doen.
3 nieuwe pickaxen, zo. Heb jij ook een nieuwe pickaxe nodig? Dan help ik ook alvast mee. Hier heb je er eentje. Is goed. Oh, heb je hem zelf gepakt? Of jij? Nee, hij ligt hier. Juri, hier beneden. Ja, kom zo. Oké, dan meen ik even dat quartz. Quartz. The thing we need a shit ton of. Die already. We kunnen hier ook even gewoon wat chesten bouwen en dan kunnen we gewoon hier even tijdelijk gewoon... Ja, is goed. Ja, tijdelijk kan het wel tot het hout op is. Oké, okay, is goed. Dan zet ik wel even een waypoint hier. Van Mining Base 1, Alpha of zo. Dat is wel vet. Mining Base Alpha, ja, dat zo ga ik het noemen. Ik ook. En dan Beta, Ming. Charlie, Delta. Ja, Mining Base Alpha. Mining Base Alpha. En dan doen we dan de kleur van Iron. Ga ik het geven. Als ik weet wat die kleur was. Zo moeilijk ga ik niet doen. Close enough. Close enough. Zo. Nou, als je dat Iron... Ja, is goed genoeg. Oké, okay, Mining Base Alpha hebben we hier. Even kijken of... Oh, fuck. Nee! Niet weer. Ja, officieel nummer 1 ergste mobs in Minecraft zijn skeletons. By far. Daarna creepers. Dan kan je ook nog vaak doodder gaan. Ik had trouwens mijn ender, maar even ender even in mijn chest houden. Wacht, Juri, geef wat dure spul wat jij hebt, dan douw ik het even in mijn backpack. Als ik die verlies, dan en ik maak die nieuwe backpack, heb ik het nog. Zeg maar hetzelfde als die alchemy bags van de oude Tacket. Oké. Okay. Dus geef me gewoon even alle dure shit, dan duik ik het erin. Oké. Ja, ja. Duik hem erin. Yep. Yep. Wow, je hebt ook al fucking veel gemaakt. Oh, je hebt Ferris al. Nice. Die had ik er nog niet. Oké, dan. Even zien. Ik heb geen torches meer. Ook handig, maar als goed is had ik nog wat meer. Er zit weer een epic error in mijn hoofd, Juri, kijk. Fucking stom. Die is wel nice geschoten. Yep. Oh, wat? Oh. Dat was ik dan. Ja, je sloeg me. Hoe kon je? I don't know. Ik heb trouwens... dat gebeurt hetzelfde. Nee, maar hoe heet het? We hebben nog wel veel kool nodig, nog steeds. We hebben echt nog maar weinig kool gemined voor mij. Ik heb al een stack. Oh, kon je dat niet geven dan even? Ik dacht al, want... Geen kool. Meer dan een stack. Oké, okay, ja, geef gewoon eventjes... Ik heb niet zo gek veel ruimte, dus geef eventjes een beetje. Halve stack of zo. Nou. Ik geef wat shit dump dat ik niet nodig heb. Ik heb hier nog 2 eieren in zitten. Of nee, 9 eieren. Nou, ja. String, oké, okay, hou ik wel. Redstone engine, nee, kunnen we altijd nog nieuw maken. Nou, oké, okay, ik hou het wel. Coke beans, nee, vinden we zat van... ja, cool, dank je. Even zien, jou kan ik nog even opslaan daar. String kan ik er ook in douwen. En... Oh, er zit nog quartz. Oh, wat, hè? Er loopt gewoon voorbij. Oh, nice. Ja, kijk ook vaak op het plafond, hè, want... Ik hoor van alles. Gunpowder. Oh, hier zit ook quartz. Dat zie je echt slecht door dat water, hè. Ik heb zo'n gevoel, ik weet niet waarom, maar dat er onder het lava iets zit. Als jij dat zegt? I just got a feeling. I got a feeling. Ik ruik iets, ik ruik oor. Juri, ik ruik oor. En ik ruik diamonds. We zitten wel op het goede level ervoor, op zich. Nou ja, net. Wat wil je als we hier ons tijd in verdoen, hè? Nou en? Er zit een zombie op ons te loeren aan de andere kant. Peter, ga je alvast naar die. Oh, pak die zombie even. Het zou goed kunnen dat hij gewoon helemaal niks zit, maar ja, het zal wel. Je hebt een slecht voorgevoel. Kom op, dan moet hij zitten. Nee, er zit waarschijnlijk niks. Oh, waste of time. Oh, wat?
Er zit water onder. It's something. Waarschijnlijk gewoon een obsidian poeltje. Het moest een obsidian poeltje worden. Denk ik. Mm. Yep. Ja, maar er moet er natuurlijk ook zon van. Ik hoop dat het echt iets was. Oké, nou, waar houden we nu heen? Want ik zag ook heel veel gebieden met veel... Bats! Nee, met vele open ruimtes. Maar dan moeten we een stukje terug. Niet deze kant op dus. Je overjumpen. Oké. Okay. Interessante plaats hier. Gevaarlijke plaats. Dodelijk. Ja. Inderdaad. Well. Oh, daar. Vrij dodelijk. Hm? Oh, wauw. Ik kan niet meer sprinten. Heb je nog wel eten, Juri? Ja. Nou, dank je. Nou, tweetjes, ja. Oh. Hé, hey, ik heb hem niet, die andere. Echt wel? Hm? Nee. Die heb ik niet opgepakt. Nee, die heb ik niet opgepakt. Je hebt hem in je hand. Echt waar? Wat? Ja. Oh, wat, glitch. Fucking glitch, jongen. Ik zag dat niet. Wacht even, ik word geroepen. Hey, ik ga gewoon even hier een beetje verder kijken, want ik zie heel veel... Oh, fuck, Juri. Juri, waar ben je? Ja, ik zag mezelf vooruit schieten. Ja, heb je hier nogal genoeg levens? Ja. Oh, fuck, nee. True not. Kom ergens. Ja, ik wou zeggen, die skeleton. En de villager zombie. Heb jij mijn train... Oeh, kut! Wat zei je? Heb je me... echt hier. Ik sta echt helemaal hier. Heb jij mijn throwing knife? Ja. Hier. Oh, hij knalde hier. Oh, nee! Ik heb het... Okay, dat ding op het moment dat ik hem, op het moment dat ik hem nodig had, dan kon ik hem niet oppakken. Wat was dat nou weer? Hoi, hoi. Ik mis echt alles. Juri, kom. Hier zit een cave met veel shit. Oh. Oh. De arrows vliegen me om mijn hoofd. Oh, Ferris, shit. Nog steeds geen diamonds, waar blijven die? Okay. Maar jou heb ik nodig, Ferris, hoor. Kozijn te maar twee. Wow, hier zit veel iron. Ja, weet ik, echt veel, hè? Dat zag ik ook in van iron. Waar is trouwens Alpha? Even kijken, waar is Alpha? Alpha, oh, daar. Is daar. 80. Kom op, het is nu toch wel eens onderhand tijd voor wat diamonds, hè? Maar welk level ben je? Jura 20. Nice, ik ben 19, dus. Hopelijk gaan we echt niet dood, hoor, want ik wil wat. Weet het, wat enchant en shit. Hoezo kan jij dat ook horen als ik level up ga? Yep. Oh, dat wist ik helemaal niet. Veilig looppad over dit lava, zo. Redstone. Waarom gaan we niet iets lager en dan een klein beetje branch minen nog? En dan gaan we gewoon terug naar boven. Ja, is goed. Gewoon even een klein beetje branch minen, hopelijk vinden we wat dingen. Gewoon even 10 minuutjes branch minen of zo. Dus dan niet een hele episode, maar gewoon wel dat we iets kunnen vinden, iets goeds. Ook laag zitten we 11, ietsjes lager nog en dan... Hoop op wat moois. En ook op wat van dat ferrous oor. Want ik heb er net 2 van gepakt van dat ferrous oor. Ik weet niet wat jij ervan hebt. Ik heb nog 5 soort quartz en 1 dust. Oké, geef maar even, dan douw ik het weer bij in de dingen. Heb jij lapis lazuli? Nee, nog niet. Maar geef maar. Oké. De rest kan ik er niet in doen. Jou kan ik er allemaal in doen. Oké, ja, mijn bek begint nog aardig vol te worden. Dus we kunnen niet. Ietsje lager, zei ik. Dus, zoiets. Oké, we gaan gewoon zo minen en dan kijken we wel of we diamonds vinden. Ik ga hier 5 naast. Ga je maar iets dieper. Want ik zat hier net even te minen en ik kwam gewoon wel lava tegen. Ik
hoor het ook eigenlijk gewoon heel goed. Ja, ik zie het hier ook voor me. Het, zeg maar, het druipt door de... door het dak. Nou. Dit level, en dan ga ik 5 naar links. Ja, 5 of zo is goed. En dan gewoon echt recht vooruit mijn en dan... af en toe eens een beetje branchen. Zo van, zit er iets? Even kijken. Nee. En dan zit die lava boven me. Echt gewoon 2 blokjes. Ja, ik merkte het net. Want ik zat ik grief helemaal naar je toe. En ik hoorde je pickaxe kapot gaan volgens mij. Dat was mijn eerste. Oké. Ik heb er van hierna ook nog eentje, dus... deze is ook al bijna kapot. Ja, als er een van ons diamonds heeft gevonden of zoiets, dan moet je het gewoon even zeggen en dan gaan we... Ik ruik diamonds! Nee, ik niet. Ik ruik alleen maar lava en meer steen. Ja, ik eigenlijk ook, maar... hoorde je het niet? Ja, je level. En ik durf weer echt niet boven me te hakken. Hoor. Nee, ik weet het. Even naar boven. Even kijken of je boven onder zit. Shit. Nee, shit. Wel irritant hoor, dat we zo lang moeten doen om ook mijn diamonds te vinden. Ik ga gewoon naar boven hakken. Straks is het zo'n bug waardoor er geen diamonds spawnen of zo. Oh. Dat zou echt erg zijn. Mm-hmm. Ja, misschien dat er alleen maar nether diamonds zitten. Dat zou ook wel leuk zijn. Ja, het lijkt me echt zwaar kut als we geen diamonds vinden. Mij ook. Serieus man, echt zo erg. Oh, zo erg hè. Goddomme, ik was zo graag diamonds. Juri, kom eens hier. Kom eens hier, want volgens mij werkt het niet echt. Je hebt ze gevonden zeker. Ja, dat is een beetje te makkelijk hè. Yep, ik heb ze. Oké, ga kijken.